zullen wij de beam opturen? Jongens, kom, het wordt haast tijd. Doorzen vol met Christversiering, Romke en Tomke binnenbliet. Eerst de lampjes aan de toeken, dan de slingers en de stier. Gouden ballen, zilveren klokjes, ze draven heel tijd heen en weer. Ik zou het al haast vergeten. Cornelia draaft naar de kast, pakt de tromke met de kransjes. Ik hoop je maar dat het nog past. Kleur de kransjes aan een touwtje. Dat liek het Romke echt te gek. Wat zullen die aas lekker smijtje? Hij slikt het helemaal om mijn bek. Het lekkers hing het aan de toeken. Romke, daar komst er net aan. Die kransjes binnen voor het Christfeest. Nog 2 nachtjes sliepen. Oren. Maar Romke kies al lang net wachtje. Naar de beemta, in de nacht. De kransjes ranen in zijn moelen. 1, 2, 3, bin er wel 8. Maar Cornelia ging goed tellen. Ze mist ze dadelijk door een moon. Waar had je de kransjes stellen? Ze sjocht de boefkes vragend aan. Ik net, zei Tomke schrokken. Misschien weer de wel een dief. Romke trillet op zijn pootjes. Wat krijgt er pijn in het lief? Cornelia sjocht Romke's snuitsje. Hij had de krommels nog in het hier. Romke, haast jou de kransjes stellen? Meist net liegen. Is het weer? Romke begint loe te goen, want hij skammet hem doch sa. Ik was eens alleen nog pruwen en toen kwam het zomaar sa. Cornelia, die mat wel leidje. Toe, Romke, goel nou net sa. Dan vieren we jou het Christfeest. En maten we de kransjes nou maar ha. Uit